Burgerparticipatie is een term die heel te vaak voorkomt in het maatschappelijk debat. Maar wat betekent het eens? En waarom is het zo wichtig? Stel je voor dat de gemeente een nieuw park aanleggen wil. Nou, hoe dit park er komt uit te zien, wordt alleen net door de gemeente hier besletten. De Mierskip is er echt actief bij belusten bij dit soort processen. Er worden openbare keerkomsten organiseren waarin bewoners haar ideeën en zorgen delen. Bij ons is Kira Rotiné, zij is studenten aan de Thorbecke Academie in Ljouwert. Welkom Kira. Ja, dank u wel. Ja, de beste studenten aan de Thorbecke Academie. Dat is een studie die gericht is op overheidsbeleid van de NHL. En dat is dwaande mij een afstudeerproject burgerparticipatie. Hoe best bij dat onderwerp kwam? Op dit moment ben ik stage bij de Griffie van de gemeente Dantemediel. De Griffie is de ondersteuning van de gemeenteraad. En samen met de gemeenteraad en met de Griffie hebben we besloten om hier onderzoek naar te doen. Omdat het een belangrijk onderwerp is voor zowel de gemeente als voor bestuurskundige studenten. Ja, nou is burgerparticipatie een groot ding. Werd er ook weer het zo belangrijk worden daarom hier? Ten eerste toch de invoering van de wetjouwing vanuit Den Haag. Had het een steeds grotere rol gekregen in het openbaar bestuur. En ik, gemeenteraden zelf, ontdekken steeds meer hoe belangrijke rol het eigenlijk speelt. En hoeveel het oplevert als gemeenteraad. Ja, want de zij zal dus voor de gemeente Dantemediel dit in kaart brengen. Ja. Want wat is de exacte vraag die of de gemeente eigenlijk misschien een antwoord op haar wordt en die misschien beantwoord vanuit in de studierichting? Ja, nou waar ik dus onderzoek naar doe is hoe leeft het onder de inwoners van de gemeente Dantemediel? Hoe staan de inwoners in het onderwerp burgerparticipatie aan? Willen ze mij praten met de gemeente? Is die behoefte er? En hoe zag dat er dan uit? Dus over welke onderwerpen willen de meesten mij praten? Hoe willen de meesten mij praten? Is dat bijgelijks toch het in te vallen van een enquête? Of mij te praten bij een bijeenkomst? En daar doe ik onderzoek naar. Zodat ik de gemeente riet een advies aan kan hoe ze vorm kunnen aan burgerparticipatie. Ja, want wat zijn de verwachtingen van de gemeente? Want is dat ouder hier dan wat minder gebeurt? Nou, burgerparticipatie is vanzelfs net een nieuw ding. Het bestaat al een hele lange tijd. De gemeente is er al mee dwaande. Denk bijvoorbeeld aan een stem van Dantemediel, waar de meesten mij denken kennen over bijgelijks de strijdverlochting. Maar de gemeente wil krijgt een stapje verder, die wilde wat meer mee doen. En vandaar dat ik dit onderwerp oppakt ha, zodat ze daar wat meer kennis over krijgen. Ja, want de ouder hier aan de zijde zal het is net helemaal nijd, denk ik. Hebben in Dantemediel was gewoon dat de wethouders een prot op sjouw is ha en echt Jan Berlijn hebben mensen inspraak kregen en hun ding kwijt worden aan de betreffende wethouders. Ja, dat gebeurt vanzelfs ook al. Ik dacht dit onderzoek echt in opdracht van de Riet, dus los van het college. En de Riet wil, had het vanzelfs andere onderwerpen bij ze hoe geer komen. En daar dacht ik dus onderzoek naar. Want hoe is dat onderzoek vorm, Jan? Van tevoren had ik me heel bot verdiept in de literatuur. Dus wat toch een orengemeenten begeleid ik al aan burgerparticipatie. En wat kan de gemeente Dantemediel daarvan leren? Maar wat echt de hardline van mijn onderzoek is om te zien hoe leeft het in de Mierskip. Daar had ik op dit stuk een enquête van uit te steken, zodat de mensen echt mee kunnen praten over de vormjouwing van die burgerparticipatie. Ja, dan zei dus al van oorgemeentes hebben dat ekkel dien. Ja. Heeft daar contact mee gehad of heeft dat voorbeelden van hoe die dat vormjoen hebben? Ja, ik had contact met de gemeente Noorderveld in Oerisel. En daar hebben ze best wel heel wat waanden met burgerparticipatie. Daar hebben ze nou een specifieke ambtenaar van ondernaam. En dat is daar, ik krijg naar, dus het is echt nog in de opkomst. Maar ze zijn al heel wat mee dwaande. En ze had daar toch een stagiaire onderzoek dwaanlitten. Waar ze heel veel handvaten nu het hele ja. Oké. Hey, hoe lang is het uitlusten van dit onderzoek? Want van de week staat inderdaad in de kranten waar die mensen op reageren. Nou, dat best nou jaren. Hoe lang hebben dat voor uitlusten? Ik had tot heel waar juni om dit onderzoek uit te rollen. En de enquête staat uit tenminste tot 28 april. Dus tot dan kunnen de mensen nog hun stem litten. Via de gemeentepagina in de Huis en Huis zit een QR-code. En ik op de gemeentepagina of de website van de gemeente bij de Nijsbrochen kan mensen de enquête vinden. Ja, want de begeerst nou.
Dus dat is eigenlijk een soort nulmeting. Ja, het soort wel. En dus dat zal ook betekenen dat er een moment komt waarin als toetsen wordt van, wat is er die mij adviezen? Ja. Is daar ook een tijd voor uitlussen? Nou, dat zou vanzelfs heel mooi wezen. Ik ga maar een beperkte tijd, zelfs om onder het onderzoek te werken. Dus als ik klaar ben met mijn onderzoek, dan is het onderried wat er mij de resultaten gebeurt. En of er in het vervolg nog een tweede meting plak financieel. Ja, dan zou er dus misschien volgend jaar weer een student komen, Ja, maar dat nou, dat is die dat hartstikke dan mooi toetsen weer. geeft van dat inzette beleid was zo uiteindelijk die en haast dat ik vertuten die kan. Ja. Hey, Kira, ik wil je bedanken voor die taaljochting. Ja, en een soort succes wees je met het onderzoek. En wij houden het een beetje in de gaten, want we zijn eigenlijk best wel heel nieuwsgierig daarna van wat het oplevert. Ja, ik. Hartstikke bedankt. Dankjewel.